dagelijks werk? Nee, ik ben gewoon timmerman, metselaar, voor alles eigenlijk. Dat is het. Klein familiebedrijfje. Hoe is het op dit moment in de bouw? Goed, Ja, hè? heel goed. Alleen het materiaal is het moeilijk af en toe te krijgen, voor de rest is het goed. Ja. Oh, dus dan is er wel veel vraag naar, Ja, maar naar vaklui met de materialen zien. Ja, ja, het vaklui vindt er ook weinig, laat ik zo zeggen. Dus, Is dit geen worstverlet voor ook? nee. Alvast niet een op. Nee? Dat is de zomer. Dat was vroeger. Wat doen ze? Nee? Nee, binnen niet meer, nee. Dus je hebben ze gaat binnenwerken als ze gaat. Dus ik heb met die binnen gewerkt en dus moet ik even klaarmaken. Dan is het materiaal verder. En dan kunnen we dat afronden waren. Dus, ja. Heb je nog vrij met de feestdagen? Ja, we hebben toch een paar dagen vrij, ja, zeker. Dat, in de bouw is dat wel. Hè. Dus, heel hoog te bieden. Dus, En wat gaat je doen? toen is het doen, hè. Ja? Dus, Wel legaal? wie? Ja, dat is. Ja. Hé, maar ziet je, moet ik dat zeggen? Ziet je 60 geweest? Ja, lang, ja. Dan denk ik bij mezelf van, wat heb je hier nog te doen? Werk, hè? Nog niet de gepensioneerde? Nee, ik ben nu 64 dus. Oké. En ik ben in mei gestopt. Ik heb 47 jaar gewerkt in de bouw. Ik ben aannemersbedrijf. 47 jaar. Ben je dezelfde baas? Nee, dat toch niet. Oké. Dat is wel in de bouw. En nu ben ik bij de zoon aan het helpen. Dat is 5 jaar geleden op zijn eigen begonnen. Dan heb ik gezegd, de laatste jaren help ik tegen nog. Dat is natuurlijk lui zoeken, vaklui zoeken en moeilijk te vinden. Dus, En de zoon, die had natuurlijk het nodige van ook geleerd. ook, en kind er nu nog leren dan. Dus Maar timmeren en metselen, wat heb jij vroeger geleerd? eigenlijk eerst voor timmerman en naderhand ben ik voor uitvoerder geleerd. En in de laatste 20 jaar ben ik uitvoerder geweest in de renovatie. Renovatiewoning, woningstichting gewerkt eigenlijk. En wat duidt een uitvoerder? De lui aansturen, zorg dat de werkclub controleren, zorg dat ze alles maken op wie het gemaakt moet worden, laat ik zo zeggen. Dus. Heeft dat er ook voor gezorgd dat je nog redelijk vitaal ziet? Lichamelijk wel, maar daarboven krijg je wel de mappen met, zo is het zeggen. Dus. In welk opzicht? Ja, dat is toch, dat moest toch op de hoede zien en alles, hè, dat de werken lopen en dat is financieel verantwoordelijk en alles, hè, dat het bedrijf gaat overal. Stress. Ja. En vroeger was het een beetje aan, maar ja, dan wilden we toe we moeten meer voor de zorgen dat er omzet meer winst is, hè, dus daar gaat alles om. Hey, en de zoon van ook, wie had de stee? Dat is 34. 34. Goeie vakman? Ja goed, hij is niet timmerman, hij is niet metselaar. Hij is dus eigenlijk echt voor de MTS en de HTS gehad voor uitvoerder voor bedrijf, laat ik zo zeggen. Dus, Ja. en nu 5 jaar geleden is het dus zelfstandig geworden. Oké. En dat gaat goed? Maar gelukkig wel. Ja? Ja. Iedereen betaalt op tijd? Ja, dat valt wel met, ja. Af en toe heb ze wel een zin, maar ja, dat kunnen we wel goed aan slapen. Even vragen aan de meneer of het Wim? Oh, dat is ook een van die? Ja, zeg je weer, ja. Ik zal ook wel eens met hij. Wie had er? Wim Boekeman. De nachtmerrie van elke geluidsman. De slietel. Hallo. Goedemiddag samen. Nou, volgens mij zag ik ook net al met de auto aankomen rijden. Ja. Of niet? Ja. Jij ziet meneer Wim. Ja. Ja, dat zei de man die door aan het werk is, die meneer. Dus dan ziet je ook van meer. Ja, ik ben een echte meer. Een echte meer. Een echte meer. En geen niet? Dat alleen. Ja, daar. De scorpion. Dat scoort bij één, ja. Je ziet de plantjes aan het verwisselen. Nee, het gravenstuur maken we de ouders. Van och. Van mijn ouders. Oh nee. Nee. Kijk nou toch eens. Ja. En het ziet er al zo netjes uit. Ja. Dat heb ik altijd bijgehouden. Zolang als die heel liggen, heeft ze dan niet vanzelf. Dus, Maar ze zien redelijk
kort naar elkaar zien ze Ja, gegaan. maar als ze gezien hoe oud dat ze zien, Ja. dat ze worden. Zit het misschien iets over u, mevrouw? Dat je ook een zeer gezegende leeftijd Ja, misschien... ja. 86. Pardon? 85, Alsjeblieft. alsjeblieft. En ik 88, ik was een FMBA. Ja, dat is een zegen op zich, hè? Ja, joh. Ja, ja. En wat we nog kunnen, hè. Dat is ook... Ja, nee, dat is... En wat we nog willen. Oh! Vertel! Ja, we willen toch nog alles zijn. Mevrouw Zende is het dan, hè? Ja. Eigenlijk, van nog een meetjesnaam, Ja, hè? de makers en die. Ja. Ja, wat wilt je nog allemaal? Niks, lekker leven. Lekker eten, lekker rusten. Ja? Maar lekker eten is even lastig nou, hè? Nee, we hebben het nog. Nee, maar als we dit Goed filmen. Dat is een goed kok, hè. Dus, Ja, kan die goed koken? ja, prima. Ik hoef nooit niks over te laten. Ik kan altijd alles over. Is dat zo, hè? Dat is zo. Och, je hoeft nergens naar te kijken. Nee. Gelukkig niet. Dan heb je dat goed geregeld samen. Ja. Ja, En hoe lang zit je bij jij? weer 63 jaar. In februari. Dan word je nog een jong blumke, weet je. Ja, 23. Ja. Ja, En was dat hier in Meer of in Meer. Verlinde? Nee, meer. We hebben hier op die boerderij heb ik gewoond, die wat meer in de stiel. Die, Dus je komt van de boerderij af. ja, ja, een echte boerderij. Ja, wat heet je? Toes, koeien? Koeien. Koeienwerk, alles. Alles. Maar een boerderij toen helemaal houden, hè. geliefd. Kippen. Ja, een gemengd bedrijf. Ja, juist. En had je ook nog wat op het land staan? Nee, weer nu niet. Van wie voor getrouwd zit niet. Nee, ik bedoel toen vroeger. Toen Oh, je nog gewoon joh. Toes op de boerderij Ja. wordt. Op het land, ja. Ja. Veel moeten werken. Ze is ook opstaan. Ja, dat was, ja, Welke? wie wordt dat was ze ook zo gezond. Ze hebben moeten werken. Word je met veel Toes? 13 kinderen. Kijk, dat worden in tijd, hè. En waar zout je ongeveer in de 13? Nee, de tweede laatste. De tweede laatste. Dan hebben ze heel veel broers en zussen worsten om ons luisteren, denk ik, of niet? Maar zuster, ja, we hebben heel plezier gehad. Ja? Heel veel plezier gehad. Ja, ja, dat moet ik gewoon zeggen. En met hoeveel sleep je op in de kamer? 2. Tweeën. Ja. G en de jongste? Het jongste, ja. Oh, dat was ook een mechje, hè? Ja, ja, ja. En wieveel jonger was die al zeg? 3 jaar. 3 jaar. Hey, en dus ben je ook in de familie door weer ze over het algemeen Nogal oud. nogal oud? Want van de 13 zien er nog hoeveel? Nee, we zijn maar met 3 miljoen, voor 3 zusters nog. Maar dat komt natuurlijk ook omdat je een van de jongsten wordt. Ja, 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 ja. Ja, dan moest eens kijken, oh, Luc, hoe oud waren die niet? Wie ze, hè? 82 en hoe oud waren er? Oh, die waren 94. Ja. De man was 94 en nog papi oud wordt hij ook zo werd. Oh, 93 jaar. Wie is gestorven. Dus, we hebben wel lang plezier van ze gehad. Hè. En het heeft de ouders altijd verzorgd tot de laatste dag. En wie lang heb je dat gedaan? Ja, van wie ik getrouwd ben. Ja, vroeger, maar vanaf wie ik getrouwd ben, ging ik elke dag naar de ouders. Maar je woonde ook bij papa en mam in de buurt natuurlijk. Nee, ja, hier aan het gemeentehuis dan. Ja. Ja, met de fiets op en af. Hè. Want papa en mam hebben ook goed voor ons gezorgd. Ja, dat vind ik ook, ja. Dat zag ik vandaag nog aan een zuster van me. Die zegt, die mogen nog een goed graaf hebben. Die hebben nog altijd goed voor ons gewerkt. Hè. Ja. Dus je haalt, met het graaf held je ook papa en mam in Ieren. Ja, dat vind ik wel. Vind ik wel. Het ziet er, ik moet zeggen, het ziet er perfect uit. Zoals ze niet zeggen, zo oud is het graaf. Hè. Dat is nog allemaal de eerste steen. Ja, en, ja, het, ja, ja, dat is het eerste, ja. en het beeldje is, dat is ook nog nooit opgeschilderd of wat dan ook. Niks aan gedaan. En hoe dik ziet je heen? Ja, nu minder, omdat ik me niet zo goed kan helpen. Nu vroeger, elke week kwam ik verzorgen. Ja. Maar nu werd het minder, nu heb ik er maar aan moeten helpen. Moet ik met helpen. Maar ja, daar ziet je ja. ook samen voor. Het Hè? is Ja. het is ook de bedoeling, voor laten we niet er meer, we willen toch begraven worden. Hè. Toch? Ja? Ja, wel heel Dat is toch begraven. Ja, heel, ja. In dit graf, ja. ja.
Ja. Allebei? Ja, ja. Dat heeft we met de familie zo afgesproken. En die vinden, ik heb nog juist met die zuster gebeld. Ja, die vinden het goed. Ja, dan zijn ze weg. Het is nu voorlopig. Dat moet nu opnieuw betaald weer, ja. Laten we hopen dat je nog heel lang boven de eerd blijft. Ja, dat hoop van mij op deze leeftijd. Hoe ze dat niet zo te hopen, hè? Kunnen ze nog genieten wat dit is, hè? Ja, geniet van het leven en geniet van elkaar. Ja, Hè? ja.